groter maken. Het maakt niet uit als er een klein beetje over is. Dat is geen lekker. Even kijken of het verschil voelt. Even kijken, hebben jullie een citroenpers? Je kan er ook een beetje zout doen. Dan gaat het de dikte opvoeden die je zelf wil. Oké, nou, ik ben Marouska Metz. Ik ben ontwerper, maar veel mensen zullen mij kennen van Heel Holland Bakt. Daar heb ik het tot de finale geschopt. En ik ben nu hier in Zeeland. En grappig genoeg heb ik Zeeuwse roots. Want mijn oma die kwam uit Zeeland en mijn allerbeste vriendin is Zeeuwse. En nog een heel goede vriendin is Zeeuws, dus ik heb eigenlijk best wel iets met Zeeland. Ik ben hier in Oostburg. Ik denk wel in een van de allermooiste keukenwinkels van Nederland. Ik ben echt totaal onder de indruk. Het is hier schitterend. Waanzinnig mooi ingericht en het is gezellig en je kan heel koffie drinken. Het is echt super. En ik ben hier om te demonstreren uit mijn kookboek Hoe dan? Het kookboek, daar ben ik 10 jaar mee bezig geweest en het kookboek heb ik eigenlijk oorspronkelijk gemaakt voor mijn kinderen. Ik dacht op een gegeven moment, ja, mijn kinderen gaan het huis uit en ik wil ze eigenlijk alle recepten meegeven die ik in de loop van de tijd heb ontwikkeld. Want ik kook namelijk al vanaf mijn 11e. Mijn moeder die hield niet van koken en ik begon eigenlijk om mijn 8e, om 9 begon ik met bakken. Je moet je voorstellen, dan ga je echt soesjes maken, dan ga je voor de oven zitten, ga je kijken hoe ze opbollen. Echt als een kind dat spannend vindt. En op een gegeven moment begon ik mijn moeder te helpen in de keuken en zij werkte 's avonds en zij vond het helemaal niet leuk. En toen dacht ik, nou, ik vind het wel leuk. Dus ik begon haar te helpen en toen heb ik het stokje overgenomen. Toen ik 11 was, toen kookte ik eigenlijk voor het gezin. En ik ben nu net 60 geworden, dus je kan uitrekenen, ik kook al 59 jaar. Bijna iedere dag. Dus ik heb een enorme hoeveelheid ervaring en ik hou heel erg van experimenteren en van gekke dingen doen en dingen uitvinden enzovoort. En dat heb ik natuurlijk al die tijd gedaan en ik heb natuurlijk voor mijn gezin gekookt. En ik dacht op een gegeven moment, ik wil die recepten bundelen en ik wil het aan ze meegeven. Nou, dat vertelde ik dan aan vrienden. Ik hou ook van mensen uitnodigen om te eten. Die zeiden van, ja, waar ben je nou mee bezig? Ik zeg, nou ja, ik ben aan het ontwerpen, maar ik ben ook kookboek aan het schrijven voor de kinderen. Nou, maar dat willen wij ook, dat kookboek. Dus zo eigenlijk, ik heb natuurlijk niet 10 jaar continu eraan gewerkt, maar ik heb gewoon bij vlagen in de weekenden ben ik gewoon steeds meer bezig geweest om recepten te koken, opnieuw te maken. Ja, ik ben op vakantie geweest en vond ik dingen en dacht van, oh, dat is lekker. En nou ja, zo is het helemaal een soort gegroeid. En op het kookboek staan ook een aantal bekende mensen die een quote hebben gegeven. En onder andere Ronald Hoebe van Foodtube, die zegt, dit is een langzaam gegaard kookboek. En dat vind ik eigenlijk een van de mooiste quotes, want zo is het. Ik heb gewoon, ja, het is langzaam gegaard. Ik wil eigenlijk het liefste mensen overhalen om gewoon weer te gaan koken. Want ik heb gemerkt dat heel veel mensen het gewoon niet meer doen. Die kopen alles kant-en-klaar in de supermarkt en dat vind ik dus echt doodzonde. Dus ik ben echt een overtuigd activist in dat opzicht. Ik wil graag dat mensen zelf koken. Dus ik wil mensen ook, zeg maar, ja, moed geven om het weer te doen. En zo sta ik eigenlijk ook hier in de winkel heel simpele dingen te demonstreren aan mensen. En ja, ik vind het altijd weer een enorm compliment als mensen zo verbaasd staan te kijken van, oh, is het zo makkelijk? En van, oh, doe je dat zo? Ja, daar krijg ik gewoon echt een kick van. Ieder soort meel gebruikt. Ik zal net zo als je bijvoorbeeld pesto maakt, zo deze zijn al iets slapper dan de andere. Dat zie je gewoon al. Dat is niet erg.